So I took a boat to an island so remote. Mijn naam is Thea van der Kooi. Ik werk hier bij AB Vakwerk als unit manager van Dokkum en Drachten. AB Vakwerk is een coöperatief uitzendbureau. Wij hebben 4 vestigingen in Friesland en daarnaast ook 4 vestigingen in Noord-Holland. We zijn met elkaar gefuseerd en dat maakt de naam AB Vakwerk. Op dit moment ben wij ontstien vanuit de agrarische sector. Maar we zijn zeker ook actief in andere sectoren, zoals de hovenierssector, de grondweg- en waterbouw, industrie, bouw, transport en logistiek. Ik ben Volkje Kooistra, relatiebeheerder bij AB Vakwerk. Frieske taal is onze voertaal op kantoor. Nou, wat wij merken is dat klanten en uitzendkrachten het heel belangrijk vinden om in het Fries hun vragen bij stellen te kennen. Je kan je toch krijgen wat beter uiteren. Dat vinden wij bij AB heel normaal en heel belangrijk. Funny, but sometimes can't help but wonder that as well. Now life is a holiday, making up. Wat kenmerkend van AB is een no-nonsense cultuur en daarnaast zijn we altijd dichtbij. De hand uit de mouwen en de schouders eronder. Daar staan wij voor. Angel on